Hoi, goedemorgen en welkom bij weer een nieuwe video, Tekenen met Maarten. Vandaag, 1 september, vandaag gaan mijn broertje trouwen. Ja, en wat hoort er nou bij trouwen? Laten we dat eens even gaan tekenen. Doe je weer mee? Ja, vandaag is het feest. Vandaag trouwt mijn broertje. Ja, hartstikke leuk. Hartstikke mooie dag om te trouwen. Maar wat tekenen we nou bij trouwen? Misschien kunnen we het beste ringen tekenen. Hè? Want ja, bij trouwen komen ringen kijken. Zo. En zoiets. Ja, dit is een beetje een rare ring zo, maar ik wil hem laten liggen op de andere ring. Dus de andere ring komt hier achter te liggen, zo. Zo, dan hebben we twee ringen. Nou, en zo'n ring staat dan al hier en vaak dan nog een inscriptie. Zo, en hier dan ook. Nou, twee ringen. Wat kan je nog meer verzinnen bij trouwerijen? Ik vind dat toch een beetje lastig. Ballonnen in ieder geval. Dat zie je vaak bij trouwerijen. Zo. Gelijk een paar ballonnen doen zo. Soms hebben ze die als versiering bij een bruiloft. Vaak witte of roze ballonnen. En dan hangen ze aan zo'n touwtje zo bij elkaar. Zodat ze niet verder omhoog gaan. Dan zit er hier zo'n een kussentje met een gewichtje erin. Zodat ze niet weg kunnen vliegen, de ballonnen. Een reflectie op die ballonnen. Zo, we kunnen nog meer bij trouwen verzinnen. Een hartje natuurlijk. Ja, en dan twee namen erbij. Dus, laat ik het even zo doen. M-E, Maarten en Ellen. Dat is dan mijn naam. Nou, hier ook een reflectie op. Is altijd wel leuk. Zo, je kan ook nog het hart een beetje schaduw geven. Zo. Ik vind het trouwen, een tekening bij trouwen, wat je ook wel eens ziet, dan zitten die ringen in elkaar. Ja, dat kan helemaal niet, want dan kan je ze niet omdoen natuurlijk. Je zou nog een vredesduif erbij kunnen doen of zoiets, maar dan, ja, dat is, wijkt dan toch weer af van de trouwen. Oh ja, wat je natuurlijk ook nog kan verzinnen bij trouwen is een huwelijksbootje. Dat teken ik dan ook nog wel eens, bijvoorbeeld bij karikatuur tekenen. Ik moet ook wel eens karikatuur tekenen op een bruiloft. En dan tekenen we ook nog wel eens een huwelijksbootje. Zo. En dan natuurlijk de poppetjes erin. Ik doe maar eventjes simpele poppetjes vandaag. Een poppetje dat aan het roeien is. Zo. En hier het andere poppetje. Helemaal blij is. Dat hij mee mag roeien in het huwelijksbootje. Nou. Het is wat. Ik zou zeggen, probeer zelf ook eens wat dingen te verzinnen die met huwelijk te maken hebben. Ik weet eigenlijk verder niet zo heel veel, maar confetti kan nog natuurlijk. Vroeger werd er met rijst gestrooid. Hè? En dat mag tegenwoordig dan weer niet meer. Dat mag wat dat betreft steeds minder. Confetti, bellenblaas natuurlijk, kan ook nog. Ja, en, bellen die... een bellenblaasstokje. Hè? Ziet er ongeveer zo uit. Ja, bellenblaas. Een mooie
bellen. En daar zie je dan vaak ook nog weer het hele landschap in de weerspiegeld. Maar goed, ik zou zeggen inderdaad, tot morgen in de volgende video. En ga zelf lekker aan de slag met het thema trouwen. Tot morgen.